Voor duizenden, merendeels buitenlandse bezoekers, was ons Badoord Zandvoort 2 dagen uit de gratie. De fietsverboden werden er met voeten getreden. En hoe? 93 wielrenners die allemaal uit pure liefhebberij de pedalen in beweging brengen, begonnen aan een rit over 190 kilometer op de eerste dag van de wereldkampioenschappen op de weg. 6 Nederlanders waren erbij. Het dorp Zandvoort en het prachtige circuit vormden samen een parcours dat de renners 18 maal moesten afleggen. Vijf uur lang waren de amateurs in touw. Er werden verschillende ontsnappingspogingen gedaan die alle zonder resultaat bleven. In de op één na laatste ronde ging het toch nog gebeuren. De Oost-Duitser Schuur met zonnebril en onze landgenoot Bas Maliepaert gingen er vandoor en hun poging slaagde. Tegen de routine van titelhouder Schuur moest Maliepaert het afleggen. Maar zijn tweede plaats betekende een prachtige prestatie. Opnieuw dus een regenboogtrui voor Gustav Schuur. 170.000 mensen bevolkten het Zandvoortse circuit een dag later. De Spanjaard Poblet en de Italiaan Baldini, de titelhouder, waren onder de deelnemers, evenals de Belgen Rick van Looy en Rick van Steenbergen. 69 beroepsrenners uit 16 landen bekampten elkaar om de titel. Ze hadden ruim 290 kilometer voor de bieden. Op deze lange tocht werd ter afwisseling 28 maal een boulevardje gepikt. Bij de vele toeschouwers was ook de kersverse amateur steerkampioen van Houwelingen. De strijd was bijzonder fel en de favorieten verloren elkaar geen seconde uit het oog. Toch zagen tenslotte 5 man kans uit het peloton weg te komen. Onder hen was de gevreesde Franse sprinter Darrigade. Af Geldermans liet het daar niet bij zitten en voegde zich bij de weglopers. De traditionele koffie en broodjes die elke Zandvoortganger meeneemt, werden hier in het voorbijgaan aangereikt. De kopgroep groeide aan tot 10 man, die ongeveer een minuut voor het grote peloton de eindstreep in zicht kregen. Zoals verwacht was André Darrigade bij de finish niet van de zege af te houden. Het publiek bracht de nieuwe wereldkampioen die zeer sterk had gereden een welverdiende hulde.